Welkom dames en heren, this is a lezing voor Vissen Kreeft Schorpioen. This is the week of April 26 tot en met mei 4. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te crosswatch en subscribe. Abonneer. Okay, dishonest informatie. Transition is de naam van de spelletje. En soms wat oneerlijk informatie komt nou uit. Mensen komen achter de dishonesty en de oneerlijkness of een stiermaak of stembok advocaat. Oké? Dus de rechter komt op aan een advocaat en is een stiermaak of stembok persoon. Nou, mensen is nou van op de hoogte over deze persoon. Deze persoon is een stiermaak of stembok persoon. En het heeft mee te maken over kinderen. Dus ik kan dat jullie zijn getrouwd met een stiermaak of stembok persoon. Soms soort of informatie komt over kinderen. Als je hebt kinderen gemaakt met deze persoon. Dus mensen nou recognizen oneerlijkheid of deze persoon. En nou informatie is nou boven water gekomen en de geheim is nou in balans gekomen. Jullie zorgen is nou tot het eind gekomen. De conflict is nou over, maar ik zie verdriet. Omdat mensen recognizen soms soort van leugens en deceptiveness. En het heeft mee te maken met een stiermaak of stembok persoon. Deze week heeft iets mee te maken met kinderen. Informatie. Kinderen en informatie. Oké. Dan we kijken aan de kruis. De kruis laat zien soms soort van informatie. Oké. En de informatie is niet goed en er is heel veel geheimhouding. Okay, mensen recognize that there was some sort of a geheimhouding en geheim over some sort of informatie. Ik zie dat sommige van jullie some sort of een liefde wordt geofferd naar sommige van jullie, omdat sommige van jullie kinderen was niet goed behandeld. Okay, en sommige van jullie gaat recognize dat je kind informatie was gefalsificeerd door een stiermaak of stembok person. Deze person is niet ouder dan 50. Deze person is tussen 19 en 50 jaar oud. Maar zoiets als 19 en 49 jaar oud. En mensen is nou van op de hoogte en een waterman, weeskal of tweeling recognize dat deze person is niet eerlijk. Oké? Dus whoever deze waterman, weeskal of tweeling person is, had creëerd some sort of a situatie. En deze person komt achter dat een stiermaak of stembok person, some sort of a data en informatie of een stiermaak of een stembok person. En dat ze heeft gelogen dat ze hebben kind. En mensen recognize dat deze person have geen kind. This is a jonge person. Okay, dus recognize dat. Dan de waarheid komt uit over some sort of informatie en data komt uit over een stiermaak of stembok person. En ik zie de rechter komt keihard op aan deze person voor wat deze person heeft gedaan. Dan we recognize some sort of a beoordeling. Informatie komt uit de geheim houden of een stiermaak of stembok person en wat deze person heeft gecreëerd. Heel veel data en informatie is nou even boven water gekomen en mensen recognize how this really deceiving this person is en hoe deze person creëert heel veel oneerlijke situatie. De rechter komt ook op aan een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Deze vrouw, whatever deze vrouw heeft gedaan, ik zie dat mensen recognize dat deze vrouw
was niet eerlijk en oprecht. En ik creëer some sort of instability. En ik zie, deze vrouw is echt emotioneel. Dus als je bent getrouwd met een waterman, weeskal of tweelingvrouw, mensen komen achter dat deze vrouw creëert some sort of a stability. En sommige van jullie, ze gaat even recognize dat deze vrouw creëert some sort of a issue and problem. En have gewerkt samen met deze stiermaker of steenbok om te creëren heel veel issues and instability in hun world. New love komt er binnen. Sommige van jullie kunnen bevallen in deze week of kom achter dat je bent zwanger. Oké. Emotional. Sommige van jullie was zeer emotional instabiel in de sens dat zorgen, maar ik zie help komt binnen. En de zorgen dat je heeft is nou van de baan af. En some sort of a balance komt binnen. Je krijgt some sort of informatie daarover. Issues and problems with kinderen. En de zorgen is nou van de baan af. Omdat de mensen recognize dat je kind was verbruiken. En a balance komt binnen. En some sort of a positive informatie komt uit. Dat mensen at some sort of a geheimhouding tegen u en je kind of je kinderen. Oké? Informatie komt uit dat eind some sort of a rechtszaak. Er was verdriet voor een weeskalpersoon, omdat mensen recognize dat de weeskalpersoon samen met de stiermaker of steenbok heeft gecollaboreerd en creëert some foul playing. En dat een weeskalpersoon samen met een stiermaker of steenbok person heeft gecollaboreerd en creëert some sort of a oneerlijke spelletje en creëer negatieve problemen voor jullie. En direct gaat keihard opkomen aan de stiermaker of steenbok persoon. Dan, sommige van jullie dat is in een relatie met de stiermaker of steenbok persoon. Je krijgt soms soort of informatie data. En ik zie verdriet voor sommige van jullie. Sommige van jullie is nou blij dat deze conflict is nou over, maar ik zie verdriet voor sommige van jullie. En sommige van jullie krijgen help met je project om vooruit te gaan, omdat mensen is nou van op de hoogte en komen achter dat een weeskalpersoon was degene dat zit je zaken of je project te blokkeren. En mensen is nou van op de hoogte wie deze weeskalpersoon is en dat deze weeskalpersoon heeft gewerkt samen met een stiermaker of steenbok om soms soort van problemen te creëren. Dus help komt binnen, onverwacht liefde komt in je leven. De zorgen dat je hebt is nou over vanwege some sort of informatie is binnengekomen en dat is best wel een goede. Dan recognize wij dat ik zie dat some sort of help komt in voor u en je kind, voor mensen dat have issues met je kind, some sort of help komt binnen voor u en je kind. Mensen now recognize how your kind was either mishandled or was behandeld in een foute manier. Ik zie dat een weeskalvrouw is zeer emotional. En het is zo, het says, sommige van jullie, het zo, het says, misschien deze weeskalvrouw is je vrouw. En deze weeskalvrouw is zeer verdriet. Heel veel verdriet is hier voor een weeskalpersoon. En het is een situatie waar je bent zo, het says, jammer, maar ik kan hier niks aan doen. Oké, je verdriet, je moet even verwerken je verdriet. Vanwege stoordood, het is een situatie dat je verdriet, alleen jij kan werken aan je verdriet. Ik kan even luisteren, maar voor de rest kan ik jou niet echt helpen op deze situatie. Mensen komen achter dat een stiermaker of steenbok persoon, deze persoon is een advocaat. Directe komt op aan deze advocaat. De directe is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan. En ik zie dat de conflict tussen u en deze persoon is nou over. En ik zie dat je gaat even aanwerken om de emotioneel
kan van jou om te genezen, oké? Dus er was some undesirable situatie dat was gecreëerd, dames en heren. Er is geen vragen hierover. En de leugens en deceptiveness van a young stiermaak of stable person. En deze person is niet, het is iemand tussen de leeftijd van 19 en 49. 19 en 49. Niet ouder dan 50. Deze person is echt niet 50 jaar. Deze person is jonger dan 50 jaar. En mensen is nou van op de hoogte. En deze person werkt in de legalities of misschien denk over verschillende mensen, overheid, instantie en dat soort of ding. En mensen is nou van op de hoogte wat deze person heeft gedaan. Hoe deze person heeft gecreëerd heel veel issues en heeft heel veel geheim gehouden over informatie en data. Mensen nou recognize dat whoever deze person is, die hebben zoveel geheim. De geheim komt uit over deze person. Dus ik zie sommige van jullie dat wil voor jezelf gaan starten of even te gaan netwerken met anderen. Ja, ja, dat gaat je best wel lukken. Dan we zien soms soort van nieuwe liefde pop op in jullie leven. Maar dit nieuwe liefde is zoiets als een adopteerd kind. Of je bent zwanger, je wordt bevallen. Of je komt achter dat je bent zwanger. En soms soort van informatie. En je neemt tijd af om even na te denken. Oké. Dan zien wij dat sommige van jullie had some sort of inner conflicts met jezelf. En you work in that inner conflicts and you bring some sort of a balance, emotional balance. You will some sort of a situatie balance here out. You could some sort of a problem that you had met a liefde of a nieuwe liefde and you bring it to an balance. Beoordeling is here and mensen komen achter some echte smerige spelletje dat was gecreëerd. En ik zie informatie komt van een stiermaak of steenbok person, omdat mensen is nou van op de hoogte. Some sort of informatie over deze person. Dus informatie over een stiermaak of steenbok person is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize iets en ik zie verdriet voor deze person. Heel veel verdriet voor deze person. Omdat mensen nou recognize dat some sort of informatie wat deze person heeft gegeven, heeft verdriet gecreëerd voor ze. Dan we zien the balance. The balance is now here. The balance is now here. Naar heel veel zorgen, innerlijke zorgen wat jullie hadden. The balance is now here and the inner conflicts is over and the zorgen dat sommige van jullie have is now over. Some sort of informatie kom in waar als sommige van jullie hadden kind en mensen komen achter dat de kind is niet voor een stiermaak of de kind is voor een stiermaak of niet voor een stiermaak of steenbok, omdat deze person heeft geliegen en bedriegen. A balance is now here naar de verdriet dat sommige van jullie hebben gedragen. Heel veel van jullie hebben heel veel verdriet gedragen voor een heel lange time. Voor kreeft mensen, some sort of informatie komt uit dat jullie kreeft mensen have gelogen. So kreeft mensen, some sort of informatie komt uit dat jullie kreeft mensen have niet eerlijke informatie. Some sort of informatie over eerlijkheid. Some sort of geheim dat was gehouden. Dus really zie dat. Dus de central van deze week, het is over oneerlijke informatie. Oneerlijke informatie dat een jong stiermaak of steenbok heeft opgegeven. En de geheim. En jullie
watermensen hebben nou rust kunnen krijgen. Omdat the conflict is now over. You're behind the conflict with this person. En ik zie this person is achtergelaten met verdriet. Maar this person heeft de verdriet voor zichzelf gecreëerd. Omdat deze person was niet eerlijk en oprecht. There is, sommige van jullie is getrouwd met een waterman, weeskal of tweeling. En je hebt een kind, dat is een stiermaker of steenbok. En deze, je vrouw en je kind hebben jouw teken gewerkt. En hebben je echt tegen jou gespeeld. Niet vergeten, je kind en je vrouw ga je teken werken. Als je vrouw is een waterman, weeskal of tweeling, je vrouw of je kindmoeder en de kind ga je teken werken. Dus wees voorzichtig hierop. En dat is hoe de rechter gaat keihard op sommige van jullie komen. Vanwege door als je bent getrouwd met een waterman, weeskal of tweeling vrouw. Je vrouw en de kind ga je echt naar beneden en echt jouw informatie gaat opgeven over jou. Dat is niet waar. Maakt niet uit, omdat de rechter gaat keihard op deze vrouw. De rechter gaat echt keihard tegen deze vrouw op, omdat ze recognize dat deze weeskal vrouw heeft gecreëerd een dader, een grote dader. En ik zie de conflict tussen u en deze weeskalvrouw is over, maar er is geen toekomst voor deze weeskalvrouw. It's so it says, whatever deze weeskalvrouw heeft gedaan, ze creëert, ze eikel, gaat voor zichzelf. Dus it's so it says, ze probeert te graven iedereen en ze valt in haar eigen graaf. Oké? Dus deze waterman, weeskal of tweelingvrouw heeft echt creëert echt problemen voor anderen. En graven. En is ze gewoon zelf in de graaf dat ze hebben geboren, gedogen en uitgeschepen voor anderen. Zij zelf is daarin gevallen. En dit is het, dames en heren. Heel veel Schorpionetje gaat in relatie of heel veel water. Het hangt vanaf wie is in je geboortekaart. En heel veel van jullie komen in relatie met, want jullie zijn watermensen. Vissen Kreeft Schorpioen. Je hebt niks mee te maken met een waterpersoon. Een waterman, weeskal of tweeling, vanwege dat deze mensen zijn luchtmensen. Je moet op de richting van de aarde mensen gaan. Daar is je geest, je zielfamilie, daar is je tweeling. En whatever deze situatie is en hoe deze mensen hebben creëert problemen around jou, mensen is nou van op de hoogte. Dat deze mensen graaf, deze mensen wil iedereen iedereen, want je moet recognize, deze mensen zijn luchtmensen. En met luchtmensen, het gaat met de lucht. Mensen denken vast en snel. En jullie zijn watermensen. Oké, dus deze mensen en deze vrouw hebben jullie echt zo tekengewerkt. En deze weeskalpersoon, en mensen gaat even recognize dat deze weeskalpersoon is echt niet eerlijk. En gaat even proberen some sort of werk. Je gaat even proberen some sort of oplossing te krijgen voor sommige van jullie.
Dus nieuwe liefde kunnen binnenkomen voor sommigen van jullie. De innerlijke zorgen dat je had, some sort of a balance komt op, de geheim komt uit. En ik zie verdriet is hier voor sommigen van jullie, maar het is wat het is. Sommigen van jullie nou recognize de samenwerking of een steermaker of zinbogen samen met een weeskal-person en how ze creëren heel veel chaos in je world. En het eind komt hier nou omdat mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijkheid dat was gespeeld en hoe mensen hebben gecollaboreerd samen. Omdat de leugens, informatie komt uit over de leugens dat mensen hebben gestapeld informatie dat was niet eerlijk. En dat komt uit. Heel veel possibility. Als je bent een vrouw dat is op zoek naar some sort of a fertility drug of dat soort van situatie. Je bent op zoek naar een manier om kinderen te krijgen en het gaat je best wel lukken, oké? Het is een week waar dat is zo. Het says heel veel vrouwen hebben de trek om, het is tijd om kinderen te krijgen en dat gaat je best wel lukken. Dames en heren, ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer.